Praise Masra Lobiwang awin speyu de awin speyu yeremisteng Apostle Frank na hari bari wan sweetie and blessing odi in aneng di hei moro alatraneng in aneng fu koning Jesus Christus Lobiwang me bari wan sweet odi win speyu de en me taggo na in libi meneer mevrouw jonge man jonge dame win speyu de yusa de altijd a ede nooit a tere yusa gona lok to en nooit na grong. Je zou gaan naar visie en nooit naar bakka. Je zou voorspoedig en tegenspoed nooit no sa contact je passie. Want specifiek odi me bar ala de wang die de in de atoso strafoso bejaardentehuizen, weeshuizen, kindertehuizen, lobbywang. Awin spe je de, awin spe je weer misteng. Me bless you en me heet je van harte welkom in een programma die we taki fu sabi wij spreken van wat wij weten. Lobbywang. Mi etaken altijd in de programma die het is niet als vanzelfsprekend dat je op die man te verbidden, maar na genade voor Jezus Christus, dat we blauwe libi en a boom voor bigi a day na begi. A boom voor bigi a day na grantangi voor Jehovah, grantangi voor en genade en lobby en trouw na en boom fasi. Lobby wang a boom voor bigi na begi. A woord of God dat vertrouw op de Heer met uw ganse hart en steun op uw eigen inzicht. Niet ken hem in al uw wegen, oftewel betrek uw schepper, uw creator in alle uw activiteiten, uw bezigheden, werkzaamheden, alle uw ondernemingen. If you na datra, wist you na president van Kondre, vicepresident, you na minister, you na hooggeplaatste, you na datra, you na piloot. Betrek uw schepper. Sen wan bigi go, bika you no sabi fa je eindig a day. Dat is de abulo biwang fu bigi a day na gebed. We speak you de make we for we anu en make we Jehovah grantangi fu a day disi. Abba Vader, we tak u grantangi, dat door a broeder fu da lam we abba vrije toegang fu kong in a heiligdom. Grantangi masra dat u beju wan bunagerus, wan veilige nagerus grantangi, dat u ne beschouwing als vanzelfsprekend, dat die man toe op of biddy, maar na genade vu dat we blowe libi en we jiu tangi van libi blo, tangi van zuurstof die we ademen, tangi fu ach. Oso pe we elibina ini en tangi voor uw voorziening. Gadogram tangi van uw dedisi, we dragen op naar uw masra en we betrekken u Jehovah. Samtij ook tot idee in alle activiteiten, bezigheden, werkzaamheden, alle beslissingen en besluit. Zou we teki den keuze, zou we make it op alle locatie pe uw potfutu en alles zou we zijn jandring in de toekomst dan zeggen, papa, we lange poten u aan we actie u voor uw chawi, lewi, tiriwi en rust we toe na alles aan we afanodu voor we kan tang in a overwinnen en wat in a overwinnen van kruis in aanneem voor Jezus Christus. Grantangi masra met draag op alle de kijkers en luisteraars die volgen het programma die is no de. Me pot de allemaal you en me begi op de ati en meki a woord die you sa sen condimante. Mek a woord fado in bungrong. Mek a cha bunvrug masra en mek a lever een bijdrage tot opbouw en groei voor wie geestelijk liefde. Masra bless ook toe wie kondres ranang en we begi voor een corona-vrij ranang. Awin sasma etaki, masra dat corona komt tang, we bribi en we verkondig corona kom aan we baga. En we begi voor een corona-vrij ranang. We begi dat alle de infecties, dan alle de infecties, masra dat de drop en tak seranang safin genade ini ai voor Jehovah. Alle de besmettingen en infecties, masra we gebieden voor de drop kagrong, steleki we abma corona vrij seranang. We tan begi, we tan bribi, omdat we sabi dat masra you anu no shatu, voor do bigi en verwonderen sani. Bless alle kijkers en luisteraars en in het corona ting die spewe libi, bouw we geloof, bika we sabi dat nomo doro bribi, wie e wini masra. Grantangi, bless alle kijkers en luisteraars. Opo de ati, opo de yesi, and bless you word in we libi, in Jesus' name. Hallelujah. Praise Masra Lobiwang. We no one last tumsi voor ting. Before me kondig aan mi gast, mi studio gast. Mi wan lees even een tekst na ngayon. A woord of God dat vooral in a corona ten dis pe libi. Mi wan bemoedig u na a woord of disi in 1 Johannes 5 vers 4 beschrijven. Want al wat uit God geboren is overwint de wereld.
Iemand zijn die geboren uit God, al wat uit God geboren is, overwint de wereld. En dit is de overwinning die de wereld overwonnen heeft, ons geloof. Lobby wanga woord of masre sorwi taki nomo doro bridi yo making. Dat is belangrijk voor bouw je geloof op. Bika je wini in a grond op dis nomo doro yo bridi. Prijs masra tide mi up in het studio. One van de oudste voor gemeente Kroon des Levens. En dat is niemand anders dan ouderling Joosje Appie. Mi breiti voor Appie Joosje Appie tide in een studio, in een programma die zie. En zij gaat ons bedienen met het woord. Wanneer sang gado abifutak nanga wi in a tendisi, in a corona crisis, a corona pandemie van wankaren wereldwijd. Lobby wang wi wanneer sang gado etak nanga en people. Sang gado etaki nanga a gemeenschap. Sang gado etaki nanga a grondtapu. Sang gado etaki wanneer a sting fu gado. En we bribi tak masra etaki doro in gemeente, doro de chiving en doro de dienstknecht en dienstmaagde ving. So lobby wang me introduceer na you elder of ouderling Joosje Appie, die sa dinwi nanga a woord of masra. Zuster Joos, de mic is yours. Dank u wel, apostel. Ik groet de kijkers ook in de naam van Yeshua. Zoals apostel heeft gezegd, ik ben Joosje Appie Wongsorejo en ik mag door Gods genade dienen in het huis Kroon des Levens onder leiding van apostel Nahar. Vandaag is het onderwerp wat ik met u wil bespreken: twijfel niet meer aan uw waarde. Apostel heeft daarnet aangehaald hoe belangrijk geloof is in deze dagen. Ondanks de situatie waarin wij verkeren, ondanks de nare ervaringen die wij meemaken in deze coronaperiode, is het belangrijk dat ons geloof opgebouwd moet worden. Amen. En geloof komt door het horen en het horen van het woord van God. En dat wil ik vandaag bemoedigen uit het woord van God. En zoals ik zei, mijn onderwerp is twijfel niet meer aan uw waarde. U bent uniek en waardevol in Gods ogen. Yes. Uniek wil zeggen enigszins in zijn soort. Ja. En waardevol wil zeggen van groot belang of van grote betekenis. Lieve mensen, ondanks er verschrikkelijke dingen om ons heen gebeuren, en misschien bevindt u zich ook in een van ze, wil ik u zeggen dat God naar u kijkt. En God heeft bemoeienis met elk een van ons. Ik wil u zeggen dat ook in de Bijbel er iemand was die verschrikkelijke dingen had meegemaakt. En dat is niemand anders dan Job. Ik wil met u gaan naar het schriftgedeelte. Dat staat geschreven in Job hoofdstuk 3. Als u het boek Job hebt gelezen, zult u zien dat Job een godvrezende man was. En hij diende de Heer oprecht. De Heer had hem gezegend met allerlei bezittingen. Maar op een of ander moment kwam er een wending waar hij al zijn bezittingen verloor. En ook zijn kinderen waren omgekomen door een ramp. Hij werd toen ziek. En ook het ergste is dat zijn vrouw, die trouw beloofd heeft aan hem om hem te ondersteunen in ziekte, in gezondheid, in goede tijden, in slechte tijden, die kwam naar hem toe op dat moment waar hij juist haar nodig had. Zei ze tegen hem: verlaat de Heer en sterf. En Job kwam op een punt waar hij ook de waarde van zijn leven niet meer zag. Dat lees ik met u in Job hoofdstuk 3. En hij zei: daarna opende Job zijn mond en vervloekte zijn geboortedag. En Job hief aan en zeide: de dag verga waarop ik geboren werd. De nacht die zeide: een jongske is ontvangen. Dat wil zeggen, Job zag de waarde van zijn leven niet meer. Heere, als het zo verder moet, dan liever niet. Hij vervloekte zijn geboortedag. Terwijl wij juist wanneer iemand jarig is, we zijn blij en wij herinneren de geboortedag dat de Heer ons op aarde heeft gestuurd. En niet zomaar met een doel. Mensen, wanneer we lezen in de krant, dan zien we ook, en ik heb een artikel gelezen, dat is oktober 2019 kwam er een artikel in de krant. En de PAHO heeft daar cijfers gegeven dat in Suriname en in Guyana de meeste sterftecijfers plaatsvinden en dan wel door zelfmoord. Er is gezegd ongeveer 600 geregistreerde zelfmoordpogingen zijn genoteerd. En dat wil zeggen 150 mensen die daaraan sterven. Dat wil zeggen dat is 2 tot 3 mensen per week. En de leeftijdscategorie is ook aangegeven, dat is 14 tot en met 44 jaar.
Deze mensen zagen de waarde van hun leven niet meer. Maar vandaag wil ik u zeggen, er gebeuren dingen in ons leven. En God wil ons herinneren, in zijn woord heeft hij gezegd dat ondanks je verschrikkelijke dingen meemaakt, wil ik zeggen, ik ben nog niet klaar met u. Want u heeft vandaag de dag gezien. Een nieuwe dag is voor u aangebroken. Dat wil zeggen, nieuwe gelegenheden. U mag dingen opnieuw doen. Wij mensen vergeten en wij mensen vergeten niet. In Jesaja 43, vers 18 en 19, daar wil de Heer ons zeggen dat we bepaalde dingen moeten vergeten. Hij zegt daar in vers 18, denk niet aan hetgeen vroeger gebeurde en let niet op wat oudtijds is geschied. Zie, ik maak iets nieuws. Nu zal het uitspruiten. Zult gij er geen acht op slaan. Dat wil zeggen, dingen zijn gebeurd. Dingen kun je niet meer terugdraaien. Hij zegt, laat die dingen achterwege. Omdat die dingen ons kunnen tegenhouden om vooruit te komen. En hij zegt in Psalm 103, hij zegt, daar zegt David, loof de Heere, o mijn ziel, en al wat in mij is zijn heilige naam. Loof de Heere, o mijn ziel, en vergeet niet één van zijn weldaden. Amen. Dat zijn de dingen die we niet moeten vergeten. De weldaden des Heeren. Hij heeft ons gezondheid geschonken. En dat we zijn opgestaan is één van Gods weldaden, waarvoor wij dankbaar moeten zijn. En wij moeten dan verder gaan en ons geloof opbouwen. Ondanks de negativiteit die op ons wordt neergeworpen vandaag in deze tijd. Mensen zien onze waarde niet meer, maar dat maakt niet uit. Zolang u weet dat God u waardevol en uniek vindt. Ik wil even een illustratie geven. Een van de bekende sprekers heeft in zijn seminar zijn attendees gevraagd. En hij vroeg, wie wil deze $100 bill hebben? En natuurlijk gingen de vingers omhoog. En hij zei van oké, ik zal het aan een van jullie geven, maar ik wilde eerst iets doen. Hij frommelde het biljet. En toen zei hij van wie wil het nu hebben? En de handen gingen weer omhoog. En hij zei oké, nog een laatste. Hij gooide het op de grond. Hij trapte erop. Hij sleepte met zijn schoen over het biljet. En hij nam het weer op. Nu was het biljet niet alleen verfrommeld, maar hij was vies en vuil. En hij zei, en wie wil het nu hebben? En toch gingen de handen omhoog. En hij zei, ik weet waarom. Omdat dit biljet zijn waarde niet heeft verloren. Ondanks hij vuil, ondanks hij vies en verfrommeld is geworden, heeft hij zijn waarde niet verloren. En dat wil ik u vandaag zeggen. Ondanks de negatieve dingen die in uw leven zijn gebeurd, ondanks de verschrikkelijke dingen die zijn gebeurd, wil ik u zeggen, u bent nog steeds waardevol en uniek in Gods ogen. Lieve mensen, laten wij niet ontmoedigd raken in deze tijd. Jezus gaf aan in Lucas hoofdstuk 12, wil ik even met u openslaan. En hij gaf daar aan zijn discipelen de waarde van een mensenleven. In hoofdstuk 12 lees ik reden tot de discipelen. En het eerste vers staat, toen intussen duizenden mensen waren bijeengekomen, zodat zij elkaar verdrongen, begon hij te spreken. In de eerste plaats tot zijn discipelen. En hij sprak de mensen aan. En in vers 6 gaf hij aan de waarde van elk mens. Hij zegt, worden niet 5 mussen verkocht voor 2 duiten en niet 1 van die is vergeten voor God. Ja, zelfs de haren van uw hoofd zijn geteld. Wees niet bevreesd. Gij gaat vele mussen te boven. Halleluja. Dat zegent mijn hart. En ik ben blij dat het staat opgetekend in Gods woord. Hij gaf de discipelen, niet alleen de discipelen waren daar, want in het eerste vers staat er geschreven, duizenden mensen waren komen luisteren naar wat Christus te vertellen had. En duizenden mensen, dat wil zeggen allerlei categorie mensen waren daar. Er waren arme mensen, er waren rijke mensen, er waren gehuwden daar, er waren singles daar, er waren middenstandsmensen daar, er waren zieken daar. Er waren gestreste mensen daar. Er waren gefrustreerde mensen daar. Kortom, een hele massa. Maar toch nam Jezus de tijd. Ik stel me zo voor toen hij zo sprak. Elk een van hen keek hij in de ogen aan. En hij zei, jij daar, jij in die hoek daar. Ik heb je ook gezien. Ik wil je vandaag zeggen, jouw leven is meer waard dan die mussen. Meer waard dan die vogels. En let erop, hoeveel biljoenen mensen wandelen er niet op aarde. En hij zegt van elk een van ons heeft hij onze haren geteld. Ik vind dat geweldig. Dat wil zeggen, we zijn zo waardevol
dat elk haar van elk één persoon is geteld door de Heer, uw schepper en uw maker. Weet één ding, u bent gevormd door zijn eigen handen, door zijn goddelijkheid. En ik wil u vandaag zeggen dat u belangrijk en waardevol bent. Ik wil u ook aangeven dat hij zijn zoon, dat God zijn zoon gestuurd heeft op aarde om voor u en mij te sterven. Dat wil zeggen, u bent zo waardevol dat iemand zijn leven moest geven zodat u en ik gered kunnen worden. Dat wil zeggen, u bent belangrijk. U bent niet op aarde gekomen voor niemendal. U bent niet op aarde gekomen om doelloos rond te wandelen. U bent op aarde gekomen met een doel. Ja. En ik wil u een voorbeeld geven. Dit is een potlood waarmee we schrijven. Een bekende vrouw Donna, die heeft gezegd dat de maker van de potloden een doel had voor het potlood. En het doel was eigenlijk, deze potlood zou geweldige dingen doen. Alleen moet hij toegelaten worden, de potlood moet toegelaten worden om in de handen van iemand te kunnen werken. Ten tweede, deze potlood zou door verschrikkelijke dingen gaan. Pijnlijke ervaringen. Wanneer wij beter willen schrijven met die potlood en de punt is al afgestompt, dan gaan we hem slijpen. Dat zijn de verschrikkelijke dingen die we meemaken. De pijnlijke ervaringen die wij in het leven maken. En ten derde, deze potlood is geschapen om ook zijn potentie naar buiten te brengen. Dat is dit puntje hier, dit zwart puntje hier waarmee we schrijven. Dat zit in ons, dat zit in u en ik. We hebben potentie, we hebben talenten gehad, we hebben gaven gehad en daarmee moeten we werken. En ten derde, ten vierde, moeten wij onze stempel afdrukken. Een potlood heeft een punt en we kunnen schrijven ermee. Wanneer we oppervlakte krijgen, dan kan die potlood kunnen we daarmee aantekeningen maken en het wordt vereeuwigd, het wordt bevestigd. En als laatst, wanneer we een fout hebben gemaakt, heeft de potlood een veger. Daarmee kunnen wij correcties aanbrengen. Is dat niet geweldig? U bent meer dan die potlood. U bent meer dan die mus. En God heeft ons de gelegenheid gegeven dat wanneer wij fouten maken, dat wij naar hem kunnen gaan, onze schepper. En hij zegt wanneer we onze zonde belijden, hij is getrouw en rechtvaardig om ons de zonde te vergeven. En dat wil zeggen dat we verder kunnen gaan. En dat wil zeggen dat wij vooruit kunnen komen. Zegt de Heer niet, hij heeft ons bestemd om vooruit te gaan. Heeft hij niet gezegd dat we omhoog moeten gaan en niet neer? Dat we voorspoedig moeten zijn? Dat is het plan van God. Hij heeft gezegd in Johannes 10 vers 10. Hij is gekomen, Jezus is gekomen om ons leven te geven en overvloed. Aan de andere kant weten we ook dat we een gezamenlijke vijand hebben en dat is Satan. Satans plan is om van ons te stelen, te slachten en te verdelgen. Lieve mensen, ondanks de dingen die we meemaken, God is niet klaar met uw verhaal. Maakt niet uit, wanneer een schrijver zijn verhaal heeft gezet, zijn er bepaalde scènes in het verhaal. En ik weet niet in welke scène u terecht bent gekomen vandaag. Misschien is het een scène van verdriet. Misschien is het een scène van frustratie. Misschien is het een scène van verlies, waar in deze tijd mensen hun baan kwijt zijn geraakt. Misschien ook in deze tijd zien we dat sommige mensen het leven hebben gelaten door de coronavirus. Ik weet niet wat u meemaakt en ik weet niet in welke scène u terecht bent gekomen. Maar ik wil u zeggen, er is hoop. Er is hoop. De Heer die ons geschapen heeft, zegt, hij is nog niet klaar. Het moment dat we elke dag opstaan, wil dat zeggen, een nieuwe dag is aangebroken. En voor de schrijver is er een nieuwe blad omgekeerd waar hij nieuwe dingen kan doen. De Heer is nog niet klaar met u en mij. En laten we deze dag in Gods woord gaan. Laten wij steeds raadplegen wat God van ons denkt en wat God van ons verlangt. Yes. Lieve mensen, het plan van de vijand is om u tegen te houden. Om u tegen te houden om succesvol en vooruit te gaan. Ook in deze tijd. Maar ik wil u zeggen en blijven bemoedigen dat God een plan met u heeft. Ik wil u zeggen dat u waarde heeft. U heeft waarde. De Heer zegt, u bent gewaardeerd. U wordt geliefd en u wordt gekoesterd. En in Psalm 144, daar merkte David, heeft iets geweldigs ontdekt. Dat hij met u en mij deelt in Psalm 144. De God die de hele schepping heeft geschapen. De God die de miljarden sterren in de hemel de opdracht heeft gegeven om te schijnen. Het is diezelfde God die de golven van de grote oceanen
geboden heeft om te stoppen aan de rand van het water. Het is diezelfde God die heel veel geeft om kleine mensen zoals u en ik. En dat staat in Psalm 144 geschreven. Ik wil u zeggen, twijfel vanaf vandaag. U heeft gehoord dat God een unieke plan met elk een van ons heeft. Ik wil u zeggen, twijfelt u geen seconde meer daaraan. Ik wil u zeggen vandaag, u bent meer waard dan het geld op uw bankrekening. Ik wil u zeggen, u bent meer waard dan het aantal vrienden die u heeft op uw Facebook-account. U bent meer waard dan het aantal volgers op uw Twitter-account, op uw Pinterest-account of op uw WhatsApp. Ik wil u zeggen, u bent meer waard dan het aantal vergaderingen en de afspraken die genoteerd zijn in uw agenda. U bent meer waard dan uw opleidingsniveau. U bent meer waard dan de verschillende vrouwen, prijskaartjes die hangen in uw klerenkast. Ik wil zeggen, u bent meer waard dan uw prestaties of gebrek daaraan. Ik wil u zeggen, u bent meer waard dan veel mussen bij elkaar. Lieve mensen, er komt iets nieuws. Er is iets nieuws onderweg. Wij moeten alleen ons openstellen voor de Heer. Voor de mensen die Christus nog niet kennen, het is nog niet te laat om uw leven te geven aan de Heer. Het moment dat u bent opgestaan vandaag, geeft de Heer u een nieuwe kans. Hij heeft trouwens gezegd, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn, en hij wil u rust geven. En hij zal u die rust geven. Ik heb dat mogen ervaren en ik heb er geen spijt van. De apostel heeft dat ook getuigd en zo is ook mijn geloof opgebouwd. Ik wil u vandaag bemoedigen. Uw leven is kostbaar. Uw leven is waardevol. In Spreuken 31 wordt aangegeven zelfs dat uw leven belangrijker is dan de waardevolle stenen die er zijn op aarde. Ik wil u bemoedigen vandaag dat God u lief heeft. En dat God wil dat u vooruit gaat. Dat is het. En ik wil u ook tot slot zeggen. Met hem zijn we meer dan overwinnaars. En wat de toekomst ook mogen brengen op onze weg. God is de auteur van ons leven. Hij is de enige die kan zeggen, the end. Hij is de enige die dat kan zeggen. En zolang hij dat nog niet heeft gezegd, wil dat zeggen dat u door kan gaan. En dat u mag vertrouwen op zijn kracht. Dat u mag vertrouwen op zijn bescherming. Dat u mag vertrouwen op zijn... Hij heeft ons ook gegeven de Heilige Geest. Die zegt dat we in deze tijd een invloed moeten uitoefenen. Hij heeft ons de opdracht gegeven, elk een van ons. Om het evangelie te verkondigen op de ganse aarde. En hij heeft ons ook gezegd dat we discipelen moeten maken. Hij heeft gezegd dat we ze moeten dopen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En hij heeft ons gezegd dat hij met ons gaat zijn. Tot aan de voleinding der wereld. Lieve mensen, is het niet geweldig dat ook wij vandaag, wij kleine mensen, wij die eigenlijk niets te betekenen hebben, zouden we zeggen, maar in Gods ogen waardevol zijn. David heeft ook gezegd in Psalm 144, hij zei, o Heere, wat is de mens dat u aan hem denkt? Wat is een mensenzoon dat u acht op hem slaat? Toch? En als u kijkt naar mij, als u kijkt naar uzelf, dan zien we onszelf soms heel klein. Maar de potentie die God in u en mij heeft gezet, dat wat God geïnvesteerd heeft in u en mijn leven, dat moeten wij vandaag beantwoorden. Lieve mensen, u hebt een roeping op uw leven. Precies zoals uw telefoon. Wanneer het rinkelt, kunt u twee dingen doen. U kunt het of beantwoorden, of u kunt het negeren. Ja. En dat is ook aan ons vandaag. Dat die keus ligt aan u. Wat is het? Wat heeft u gehoord? Wat heeft de Heer u gezegd? Wat hebt u ontdekt dat u moet doen in deze tijd om impact te hebben in de wereld? Gaat u 1 negeren of 2 gaat u de roeping die u op uw leven hebt beantwoorden? Dat is de boodschap die ik vandaag wilde brengen. En ik wil u bemoedigen om vol te houden, om vast te houden aan het woord des Heeren. Hij is de enige waarop wij kunnen bouwen en vertrouwen. Hij is de rots die niet wankelt. En ook vandaag wil ik u zeggen, God heeft u lief. U bent waardevol en uniek. In Jezus' naam. Ik wil ook bidden voor de mensen die door omstandigheden gaan en die zeggen van ik heb mijn waarde kwijt, zuster. Ik zie het niet meer zitten. Ik wil u vragen om vandaag stil te zitten. Neem even tijd voor uzelf. Laat de andere dingen aan de kant. Dit is belangrijker.
wil ik u zeggen om uw handen te vouwen, zodat we kunnen bidden. Hemelse Vader, ik heb uw woord gehoord. Ik dank u wel dat ik van unieke waarde ben. Dat ik kostbaar in uw ogen ben en dat ik waardevol ben. Dat zegt uw woord en uw woord is de waarheid. Ik dank u wel, o mijn God, dat ondanks deze moeilijke omstandigheden wil ik u vragen om mij terzijde te staan. Help mij om ook vooruit te gaan. Help mij om ook de dingen die mij achterhouden achterwege te laten. Help mij om te zien de waarde die u zegt dat ik heb, Heer. Opdat ik ook een impact mag hebben in mijn omgeving. Opdat ik ook van waarde mag zijn in de omgeving waar u mij ook plaatst. Of op de werkplek, of in mijn gezin, of in de gemeente, of waar dan ook. Heren, ondanks soms mensen ons over het hoofd zien. Ondanks mensen ons niet zien zitten. Ondanks mensen ons dingen naar ons hoofd slingeren. Dat we niet talentvol genoeg zijn. Dat we niet waardevol genoeg zijn. Dat we de looks misschien niet hebben om dingen te doen. Heren, maar u zegt, ik ben kostbaar in uw ogen. Ik dank u wel, Heer, voor het offer dat uw zoon heeft gebracht. Uw zoon heeft een prijs betaald aan het kruis. En dat is ter wille van mij. En ik dank u, Heer, dat ik vandaag mijn leven mag geven in uw handen. Weer mag zetten in uw handen. Waar ik het in eigen handen heb genomen, wil ik u vragen om over te nemen in de naam van Yeshua. Dank u wel, Vader, Heer. Oh, prijs en Masra. Grand tangi bedankt. Geweldig, geweldig. Prijs de Heer. Lobiwang meer brevi dat u bent opgebouwd, u bent bemoedigd, u bent weer eens aan herinnerd dat u van waarde bent, dat u kostbaar bent in de ogen des Heren. En alwinsi we libi in wang pandemino, wang hetra ting, wang hetra situatie. Lobiwang, ondanks asan ekon moeilijk in de grond tapu, want we zitten niet hier om u te gaan zeggen dat het beter wordt in de wereld. De Bijbel, Gods woord, laat ons duidelijk zien in Matthäus 24, Marcus 13, Lucas 21, dat de dingen in de wereld echt niet beter worden. Het gaat erger worden in de wereld. Bika akombaka van Masra Jezus, de Heer Krosbee. En dat is de lobbywang, dat belangrijk ook toe in attentie, dat u eraan herinnerd wordt. Dat u bent kostbaar, u bent nog steeds waardevol, zo ik van een boodschap kom. Lobbywang me begado taka jeje van Masra mag de als stille naprediker in uw Libi, ook toe baka a uitzending die zie, bid ik dat de Heilige Geest u eraan mag blijven herinneren, dat u van waarde bent en kostbaar bent, a wiens no de is door in een verveer omstandigheid, no give up. Opo yu edena lok toe en luku atapu yu schepper, luku tap Masra Jezus Christus, Amen. Yeshua Hamashiach die ben barna a kruis akaba. Het is volbracht, de prijs is voor u betaald, voor al uw zonden, al uw ziekte en al uw zwakheden. De prijs is al cash betaald. Die omwisseling of uitwisseling heeft plaatsgevonden daar aan het kruis van Golgotha. En dat is de lobbywang met die Masra Grantangi, Elder Joost Grantangi van woord, geweldig. Heeft ons opgebouwd en bemoedigd en ik geloof ook dat de kijkers en luisteraars zijn versterkt in hun allerheilig geloof. Lobbywang, if you are arki en you know sak Masra Jezus ete, dan een gelegenheid de voetak zeer simpel zeg, Heere Jezus, ik heb uw woord gehoord, ik kom tot u, ik vraag u Heer met berouw in mijn hart, vergeef al mijn zonden, was mij met het bloed van het lam. Heer, ik open de deur van mijn hart. Ik nodig u uit in mijn leven. Kom in mijn leven, Heer Jezus. En leid u mijn leven, zoals u dat wil. Amen. Lobiwang, if you begi dat hij dan Masra Jezus zal doen in Roko. Tot slot, mi wan nodig u uit. U de van harte welkom in gemeente Kroon des Levens. We horen wie komen kandra à la zondemante voorlopig. Vanwege heer corona situatie, zondemanting. En u bent van harte welkom. De dienst start om 9 uur en we eindigen 11 uur. 9 uur 's morgens tot 11 uur. Vanwege haar situatie. Maar u bent van harte welkom als u de Heer niet kent. If je sap Masra Kaba, je denkt van gemeente, dan rustig in de gemeente. We gaan de potje, maar if je nog de verbonden naar een gemeente, dan bent u van harte welkom. We kijken naar u uit. Lobiwang, misatak me, God bless you, bogo bogo. En misataki een gezegend weekend. Gaat u naar de dienst zondag. En ik zal zeggen, zo de Heer wil, tot een volgende keer. God bless you, we love you. Amen.